Bonjour. Nou, ik wou het vandaag even hebben over een paar luie nestenbouwers. Zo hebben we hier een paardje tortelduiven. Ja, je ziet amper dat het een nest is. Hier, maar daar is, vorig jaar, toen na de duiven, toen de postduiven uit de schuur weg waren, kwam er vrij snel, vorig jaar maart denk ik al, een paardje tortelduiven hier rondvliegen. Over van boom naar boom. En maar tortelen en maar tortelen en maar niks doen. Dus we dachten van nou, dat wordt helemaal niks. Ze hebben dus een jaar de tijd genomen om een beetje aan elkaar te wennen, denk ik. En nu hebben ze hier een nestje gemaakt. En dat hebben we natuurlijk ook in de gaten gehouden. Dat komt heel mooi vanuit de caravan. Er zaten nog geen blaadjes aan de bomen. En wij wachten maar en kijken maar of er wat gebeurde. En dachten van nou, dat wordt ook helemaal niks. En op een gegeven moment zien we gewoon 2 bijna volwassen duiven ernaast zitten. Dus hoe we dat nou gemist kunnen hebben, ik heb geen idee. Maar ineens, patsbom, 2 bijna volwassen duiven werden gevoerd. En nou zijn ze al lang uitgevlogen. En binnen hebben we ook een mooi, ja, wat eigenlijk een beetje een mysterie. Maar ook zeker een luie nestenbouwer. Gaan we even binnen kijken. Want ja, die duiven waren weg, dus geen last meer van vogelpoep. En op een gegeven moment zag ik hier. Hier stond eerst een lege wasmand, deze. En die zat vol met die vogelpoep. Ik denk, hoe kan dat nou? Ik naar boven kijken, ja, dat kan helemaal niet. Kijk, dit is een gat, maar hier is het dicht. Op een gegeven moment hoorden we 2 vogeltjes boven in de schuur zitten. En elke keer, oh, nou hoor je hem weer. Oh, ja. Kijk, hoor je het? Ja. Er zit dus een nest. Een oud zwaluwennest. En die roodborstjes zijn gewoon een beetje luie nestenbouwers. Ze hebben gewoon het oude nest in beslag genomen. En kijk, er zit daar een scheur. En zo komen de poepjes op inmiddels het stukje karton terecht. Dus dat mysterie hebben we ook opgelost. Ik ga maar gauw weg. Maar ja, volgende keer haal die nesten maar weg. Want ja, echt niet meer zo'n zin in vogelpoep. Zo zitten er ook een paar koolmeesjes hier in de muur. Maar die zijn nu ook even weg. Kijk, dat is Honda. Die is ook lui. Heeft geen zin meer om in het hoge gras te poepen. Maar goed, het is wel grappig. Hoe vogels gelijk denken van, oh, die duiven zijn weg. Er komen 2 tortelduiven en dan zitten er 2 roodborstjes in de schuur. Nou, dat was het. Dat is toch wel een beetje de experience van het Franse platteland, of niet dan? A plus!